even om die hinnen sjost. Dan sjost neert oors als de werkelijkheid. Meesken, bisten, dingen. Het is er allegear echt. Ja. Allegear dikke prima vanzelfs. Maar soms is het ook wel eens lekker om uit die realiteit uit te stappen. Om in gedachten dingen te zien en te dwaan die net echt binnen. Ja. Om die fantasie het werk dwaan te letten. Want dat is goed voor die brein. Die creativiteit. Ja. En precies daarvoor is theater uitvoeren. Oh. Ergens heel lang lien zal dat begonnen wezen, maar in die tocht liet ik eens een verhaal vertellen dat net wier is dat ik zelfs betocht ha. Dat is leuk. Hé. Het vertellen van zo'n fantasieverhaal is eigenlijk de simpelste vorm van theater. Ja. Later begon mensen dit soort verhaal echt te jongen. In de 6e eeuw voor Christus wienen het de oude Grieken die bij dat vertellen en jongen voor het eerst echt bewegingen maken om zo het verhaal uit te beelden. En dat uitbeelden, dat wie het echte begin van theater. Ja. Eens is dat nog altijd zo. Ja. Theater is neert oors als een verhaal dat uitbeelden wordt door acteurs. Met tekst, muziek en bewegingen. Soms worden er ook videoschermen bij broekt. Of oren extra lucht- en loedseffecten. Zo. In Schouwburgen binnen alle weken wel theatervaststellings. Maar boetendoor soms ook. Oerol in de provincie kist van het Zimmer waar Ipe losspullen zien. Ach. Prachtige verhalen, prachtig theater. Om even lekker uit die werkelijkheid te stappen. Vies dat boeg om in te gaan? Klik dan op de rode button en abonneer op het YouTube kanaal.